De IFK's had een dikke 60 skippen in fjouwerklassen. Het Zwarte Wie van Jaap Hofstee die won in de C-klasse. En daar waren de tweede man, dat wie Lucas Bouma met het oude skip van de Los Jongens. Nou, het is nevens mij ik nog van Zeker Heerskop. Dus dan zullen er wel dubbel een verhaal haar kennen daarin. En de tweede man was toch nog ulbezwagen met de oude Seug. Die komt weer een klasse heuger, want hij wie gelijk met de verwisseling. Maar ja, die hier op de laatste dag krijgt een plakje achter Ulbezwagen en dat jet net zo. Nou, vrouwtje Meijer is al neemt. Zij is dus de kampioen in de B-klasse. Absoluut de top. En dit skip jet ik in de A-klasse. En het is mooi dat er nou weer een vrouw in de A-klasse te lanen komt. Want dan kunnen we misschien wat die presteren kan. Nou, Klaas Cuperus met de 6 gebroeders uit Makkum die het mij naar boven. Er zitten trouwens meer dan 6 gebroeders op dat skip. Zo ja, dat station. En het skip, de oude Janne Worster, die gaat ik naar de hege klasse Marlijn Olsthoorn. En die komt ik in de A-klasse te landen. Nou, dan weer een Lietse A. De snitsers hier aan de rechterkant, ja, die hier een verkeerde start en die moesten weer om. En dus was Sietse Broersma absoluut de beste man. Absoluut de kampioen in de Lietse A-klasse. En dan ben we in de A-klasse aankomen. Die maken we nog even nou, wij zagen zelfs in de start Zeker Heerskop op. Starten in het midden. Want ja, hij weer de man die het om te vallen weer terug onder oren. Tony Brundel die daarachter leidt. En Jelle Talsma, maar die zit aan 5 punten daarachter. Hé, wat gebeurt er in die hoeken allereer? Nou, dat ging net zo fraai allereer. Want daar weer nogal wat onervaringen. De Langwaarder die moet hier helemaal draaien op de jonge Rijn. Want die wil net voortwijzen. En dan moet Romke de Jong, ja, die had hier nog een paard. Als die moet del los. Nou, het reinde der protestvlaggen in die hoeken. En dat er net in inzien is, ja, dat vind ik ongelooflijk. Want ja, toen kwam Henk Rechtsik dan een keer weer om. En die kwam op die jonge Rijn, die dat Melisten bleef, die kwam er op te lanen. Nou, en er waren alweer raast en schreeuwt. Maar dat wie net mooi. Maar Zeker Heerskop, die zachten we weer op. Want ja, die moet de potentiële kampioen volgen. Hij moet je nog achter Wietse Banstra, maar dan kniept er mooi omheen. En hij is net eerst bij de tonnen, hè? Nee, Sibo Siesling is eerst bij de tonnen. Mij Jelle Talsma. Jelle Talsma hier maar één doel vanzelf. Ik moet eerste worden, Joert. Want dat is mijn opdracht als tweede in het klassement werden. Want dat maakt het te leuk. Nou, wat bad erachter? De Eelkje komt erachter. En er komen nog weer oren. Wie een chaos daar op wijze. Ja, de stuurbootskip, ze moesten ergens heen. Maar net daar vanzelf parkeren op Freddy van der Heijden. Want dat is helemaal net goed. Nou, zat dicht en zie het alweer om een taal bij elkaar. Het rit dan alweer goed uit. Weer meer protestvlaggen. Maar ze zijn alweer net te inzinnen. Nou ja, en dan gaat het hele spul naar beneden. Geen enkel probleem verder. En Sibo Siesling komt hier eerst bij de tonnen. En die zit denk ik Gustrak eerst west. Zoekt dat misschien een Joert wel weer kennen. Maar ja, die man moest een België loeken om het leven. En ja, en dan komt er onder de wind. En dan eerder hult hij weer een beetje meer wien komen. En weer een beetje meer wien komen. Nou, bij die onderste tonnen, daar ging het lieke goed. Nee, want er moesten de zeilen aan de hoes. Het zeil van Tony Brundel hier eens gaan. En het gaat oer het voordek van Robert de Jong heen. Het gaat alweer goed. Dan moet Sibo Siesling al achter Zeker Heerskop los. En dan weten we dat Sibo Siesling het Joert net Helliesel ze haar vierste te volle omtanken om boven water te blijven. Liek trouwens de meeste skippen. Nu had Sibo Zeker Heerskop dat ik wel wat. Maar hij scoot lieke goed naar voren. Merkwaardig is dat. Hij zit hier al vrij dicht achter Jelle Talsma. En die shot alles even om. Zo van komt Zeker Heerskop daarom. Hij maakt hult iets vieren. Die Zeker Heerskop. Het zeil liek het nergens op. Het flappert al hier. Maar hij zit wel op. Ja. Hij gaat naar plakje 2. Net steende alles wat de kenners er dan ik van zitten. Nou, daarachteraan daar wordt het dan weer mooi. Daar komt de Vries op het tonnen en dan al die oren. Ja, en het bloed een beetje hoorn en keren. Want die skippers, ja, ze joegen elkaar in tomme breedte. Maar ik moet zeggen dat hier misschien wel eens beter was in de omstandigheden. Want de wien zult hultig nog meer onboosje. Nou, Romke de Jong die wuift hier mee protestvlaggen. Dit is Tony de Jong. Achterin rekken toch net zijn schuld. Maar hij bloedt er zitten. En hij kan net verder komen als het vierde plakje in het eindklassement. Voor hem is het dien. Maar wat gebeurt er voor eigenlijk alweer? Nou, Sibo Siesling. Oh, wat prachtig. In de donkere loft dan in het hulp. Midden oer de Lemster bijgongen. Werd de route prachtig in de verlenging van die bijlijn. En dan maar weer knakken bij die tonnen. Ze jouwen elkaar geen centimeter rond. En dat zou zo belangrijk wezen om goed op die tonnen te komen.
Maar dat komen ze daar toch net. En de Eelkje die met je machine hoe er om die tonnen komt, ken ik net een andere kant uit, ken het draaien of wat dan ik, ken het nee, de bakboord stond het daar. Nee, het mat alweer op haren staan. Zo maar eens hoe vier dat Romke de Jong hier om de tonnen heen komt. Hij is naar de kant druk, naar de kant druk, naar de kant druk. Ja, en dan mag je heel vier wij komen om daar omheen te komen en dan bloedt het moeilijk. Ja, en dan ga je in het Lavierin ik nog het hoorn en keren bij het skip boven wetter te horen. Jelle Talsma hard vol. Hij leidt wel heel lang schepen. Hij hard vol wat er gebeurt. En hij shot al mild achterom. Nee, zeker Heerskop. Die zoek ik eens even achterom zien matten, dacht ik. Want dat gebeurt wel het in door. Ja, Wietse Banstra die ziet het nog mooi voorin. Lang voorin. Koerder bij dit waar ik beter steen. Maar hij maakt nog beliers op de Jester Mothers. Want hij had ik volle wien. En hij maakt hult dit loslitten. Ja, dan komt de Fries van Sleert eraan. En die is Sibo Siesling dus al voorbij. Ja, die man die had een mooi tuigje daarvoor. Het is een rare gaffel. Maar verder is het een prachtig tuigje van dit. En dat is eigenlijk de enige die net zo volle lijst hier van de hudde vlagen die door de Lemster gaan. Dus hij gaat achter zeker Heerskop on. En dan keren we en als we Sibo Siesling die had, dan zijn ik maar die kant maar uit. Nou ja, hij leidt dus voor. Let ze nou dan zien vlakken 7 cent. Ja, het zit mooi in de pot leert Jelle Talsma. En hij bloedt ik voorop. Dan mat zeker Heerskop daar aan de rechterkant show dat al even achter Walter de Vries del. Maar hij gaat dadelijk weer omheug. En dan leidt er bij de tonnen nog krek justjes een 15 meter voor op diezelfde Walter de Vries. Maar die komt er echt aan daveren. En zeker Heerskop weet ik wel dat er der beliers aan ja maar de maar ja, het kan hem net zo vol miskillen. Want hij had al jongen dat er dat kampioenschap wel helemaal. En hij komt ik hul niet meer naar voren sluit aan als vierde Tadema. Want hij weet dat ja, dan had er een tweede plakje in het klassement. Altijd short naar de positie van Tony Brundel en die Bloedsa. Nou, en dan had Walter de Vries het redden. Die is eerder om de ton als zeker Heerskop. En dus krijgen we Joert dezelfde volgorde. Nou, Piet Blauw stiert al. En die man, zoals even bij we, zij worden Joert eerste en tweede in het klassement. Jelle Talsma. Heel tevreden met ze daarmee die prestatie. Dan deze man van Sleert hel je eens een keer een podiumplakje. Tweede plakje, verder niks. Zit in het midden van het klassement. En dan de kampioen van 2013. En dat is zeker Heerskop. En die is zelfs verschrikkelijk blij mee. Hij woont net favoriet wezen. Maar hij weet wel degelijk. En hij had dat favorietschap goed maken. Hij omjermt hier bij een Kramer die hem geholpen had. En de man ben verschrikkelijk blij. En zij worden treden in het eindklassement met hun vijfde plakje. En dan hebben we 2013 IFK's home. De uitslag dan bij de Lemmer. 1 dus Jelle Talsma, 2 Walter de Vries. Saheeg, jazeker Walter de Vries. 2 Tredde, Sikke Heerskop, dan Sibo Siesling, Gele Tadema van de Jestemar. Wietse Banstra van de Singelier, ek eens een keer Heeg. Zoon Arend Wisse de Boer en 8 Kees van de Kooi. Tweede pagina. We doen 4 toch? Ton Brundel met Lietse Lies. Dan Jeroen de Vos, Erik Jonker, Michiel Kalsbeek. Henk Rechts, 14e Romke de Jong, 15e Robert de Jong en 16e Freddy van der Heijden. Het eindklassement. Ja, Ian dus, Sikke Heerskop, 16,9. Had 2 punten minder als de nummer 2, Jelle Talsma. Maar de jonge Jan, 18,9. En dan treden Gele Tadema. Fjouwer, Tony Brundel. 4 Arend Wisse de Boer, 6 Sibo Siesling, Zoon Henk Rechts, 8 Jeroen de Vos. En de tweede pagina wordt dan 4 terug Michiel Kalsbeek, dan Walter de Vries, Erik Jonker, Robert de Jong, Romke de Jong, Kees van der Kooi, Freddy van der Heijden en Wietse Banstra, Takkum Jemai Nijskoetsje, de Zwarte Ridder.